Het Soeske voor mi poeske, dat was in 2019 het onverwachte begin met een optreden in de befaamde Zoepkoel. Onverwacht, vandaar de naam Oet het Niks. Als de rozen bloeien in Athene. Intussen is de Meersense formatie met een repertoire van meer dan 30 nummers niet meer weg te denken uit het Limburgs land en daarbuiten. Feest, senioren, Oktoberfest, Kerstmis, party, u vraagt en wij draaien. Keerskind of keerskind, vandaag is weer dag, plots die geboren is. Van is de tot de moker heen, lukt iedereen te zingen. In de stokstop van de Zuidmersteen, klonk de Monica door op het huisje. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Kom dans met wie, de tango der liefde, die nog eens zien die steertjes zonder finaal. Ja, als de klokken van het zuiden, de vaste overluien in gespijsje glad. Schön is die Jugend. Oh ja, we hebben zelfs een speciaal programma voor de geriatrische medemens. Schön ist die Jugend, sie kommt nicht mehr. Oet het Niks, verbrengen nu heel geren de gezelligheid.